Hallo, we waren terug bij hier. Dan waren de Jeschichten wieder draaien en alles. Dus ik helemaal wat leiden zijn, wie vrijen ons dat wieder durven doen. En we beten dat mensen würden er wat vinden in die dingen, wo sie können noder naar God en dichter naar God komen. Durch diese Geschichte, wie es das geht nicht am uns, das geht an den Herrn, am allein so. We fuhren dan naar Bolivia en we hadden dan, ze hadden pneumonia, Lungenentzündung, glaube ich, als dat. Also dat Deutsch würden sein, en ik zal vielleicht bij Deutsch blijven. Dat, we fuhren deden en zij deden allemaal met oxygeno, dokteren en dit en jant en eenmaal de dag wat ze fuhren deden. En ze fällt zich er nog uit, dus we verloten deden alles en niet aan irgendwas gedacht. En dan is we in Bolivia weer, en ik weet niet hoeveel maanden dat was. Ik weet niet, is die dat nog denken? Vielleicht 8 Mal. Vielleicht 8 Monate, so wat is dat. En dan vangt zij aan te hosten en alles, en zoveel wat we dan tegen de dokter voor deden. En door, geloof ik, 2 weken im hospital geweest. En dan speelt zich dat zo dat ze wordt verloten en ze wie aan een monitor wat de wiesen deed. Ik kan niet noemen dat zo wat ik zal wiesen, wat ik niet zal wiesen. Maar betaal ik like weer wat het zal fijn zijn. En zijn maar af naar 14. En de dokter wat we hadden daar, dat we daar dichtbij, bij de radio wat hij deed, die hadden we al 4 jaar gekend. En ook bij het en ik roep daar en hij kwam voets aan en dan zei ik dat is niet goed. En dan zei ik, we hebben beden. Ja, ik zei, het is de doel, ik nog meer de hang. En hij zat bezieter daar en bed. En dan checkte ik tussenaan op. Dan zag ik dat de monitor die nummers gingen heggen. Ging van 14, maar normaal, maar taal, die had wat allemaal dan zal zijn. En er hingen zo'n ze meest afwijken deed vanuit een droom of wat. En vertaalbaar waren. En alles. En dan, we dan sluiten en de dokter ging eruit. En ik zei, Mary, wat hebben we gedaan voor ons leven? Wat mij taal voor God. Zij zit zo, de God heeft die geheild. En ze het nu zit. En alles. En ik zei, wat hebben we gedaan? En zei ze, dat is ganz einfach, dus nur aan de God komen. En dat is ook wat het is, nee? Hij zei dat als we ons waren nodig, dan wordt hij ook. En zo, en dit weer dan normaal, vielleicht 2, 3, kan best je 4. En de dokter zei früh, ik weer dan een paar nachten door geweest en alles. En de dokter zei früh, ik zal naar huis voeren om een beetje te slapen. En ik weer nog vielleicht zo lang thuis, vielleicht een paar stunden thuis. Dan vonden ze al, ik zal terugkomen. Zo, ik voer terug. En ze zaten een beetje een week in stil, dus ze waren ik ver door. En ze zei dat met haar leid, ik heb God gevraagd, dat zij mij niet wel naar huis nemen. En ik zei, we hebben niet van zo'n stad reden nu hier, zei ze, nu is de tijd. Dat is de rechte tijd. En we reden van andere dingen, van Amsterdam vergeven en wat immer er weer, en dus niet tussen ons weer en zo, wat er staat, en nobody daar. En nobody daar vielleicht een paar stunden, wat we nobody deden, op eenmaal zei nobody niet meer. En dan werd het al later aan de dag. En onze Spanje-vriend, wat ik immer had om schaffen, dat weer een beetje zo onze Tjenga daar. De vrouw die we daar bij mij, waar ik niet brukte alleen blijven, dan kan zij weer daar dan. En ze staat denken dan, maar klok 1 s'morgens, en dan weer zo wij. En ik zei immer, mir speelt ik dat zo, als van we, ik en zij kunnen, top, lang den Kancha gaan.
hand in hand. En vertaalden ons daar. En bij een kantje weer, zei ging weg, ik kon blijven. Ik weet God half een jaar waarom ik hier ben. Half ook een jaar waarom zij niet weer. Waar de Bibel van reden dat waar die dood zijn stachel, hoe is die gebleven? Zo speelt ik mir dat. Er wird geen stachel niet hier. Wie zij is daar waar ik ha wel, waar we alle ha wel. Hadden kunt reden, waarom eng, krijgt ze wel. Dat wij daar geven, ja, we waren, ik zei, 50 jaar bevrijd. Irgendwas dat. Aber somehow speelt ik dat zo te mijn werkelijkheid truien. Maar wat wil ik truien? Wieder als ik heb mijn partner verloren. Maar dat wil ze nu weer en al dat. Wat wil ik beter? Ik verloop me daarop dat ik haar ook waar wil zijn. En zo ging dat aan de lengte. En laatste ondersteuning gekregen van de kerk, van de mensen in het dorp. Brachten me eten, kwamen en vertaalden. En alles goed. En nou ja, en dan ging je dat dan weer. Meestvoets, na dem starf mam. Nee. Die voer naar Canada. Oh, right, sorry, ja. En ik weer dan al in België. Als die vroeg sterft, dan weer ik in België en bedien ik mijn mama. Zo je kwam er dan nog een paar maal bezoeken. En zo daar hadden we ons een paar maal gezien. En wilst du, zo je dacht dat vielleicht woest je in Canada blijven. En ik had gereed van, ik wil me vielleicht in België een lat kopen. Als je die wegvoerst, dan boodst du mij die ster aan. Al, du wist toch niet, nee, du wirst mij buiten laten. En nou ja, over dem, wat ik mijn mama daar bedien, ik wil al, ik stel aan, ik wil al niet. En so, ik vraag me best waar zij om trainen kan daarvoor. En als die 3 maanden dus aanbieden, ik wil dan al niet steeds uit mijn Bolivie. En weet niet meer dat die dan terugkomt van Canada. Zijn er vielleicht nur 3 maanden was, wat mij dan sterven deed. Dan zit die, roept die me aan en dan zit die wist die steeds al niet verkijken. Nou, ik zei, ik wilde ook al niet. Ik had ook al mijn mind geschenkt. En dan, wat vroeg je dan? Ja. Nou, maar dat weer is dat. En als ik terugkomen deed, ik weet dat dan is maam sterven deed en alles. Willen ze gaan, ik zal nog wat zijn op een begrafenissen. In een veld werken zij dingen schwer. Dat valt me zeer schwer. Dus dat weer nog een beetje te frasch. En nou, zo. Ja, als dan, die dan is 3 jaar, ik weet niet, had wie het voor hobby in de maand, dat je bij voren spaziert, en dan kwamst die in Canada. En wie mir ik verkauf huizen, wie mir kaas, en wie voor een trainen Bolivien. Zo, nu zal Bolivien ons thuis zijn. Dat denk ik ook. Ik kan met woordhoofd zijn, dat ik weet dat we bij mijn broer in Seminole. En ik ging daar mijn phone. En ik had een beeld, ja, profielbeeld van op mijn phone. En dan zei ik dus te mijn schwester, ik kan er zelfs dat zei goed. Maar die woonde am dorp. En haar, ik zei, die sure lijken niet haar.
En ze staat weer. Nu een 3 Jeschichten daar, ik lees, ik leefde al, ik dacht al aan haar. Maar ik kon met waarheid zeggen, dat die eerste zo wat je was. En dan dacht ik, is ik daar afgegaan te denken aan frisch bevrienden in dit jaar. En ik dacht zo, wil ik, ik wil een vrouw gaan, wat ook wel terug naar Bolivia komen. En ik kan weet vroeger in dit jaar, dat was absoluut geen interessant in dit jaar. En dacht ik, dan hokken dat en alles, dan kwam me aan en ik dacht, come on Jake, wat hast du voor? Wo zijn die Gedanken? Die hier niet doorgaan naar een andere vrouw, der ja, weiß no way, geen way. Wir haben Sinn und, nee, jo, wir haben Sinn und Smars. Sag abstimmt, ich habe ein WhatsApp von Jack. Na ja, hij zei mir plus, hij die steht al niet verketten wil. En dan vroeg hij mij op dat als ik wil zijn vrij zijn. En ik voor de arbeid te starten, ik had een dag even durch. En dat je dag, ik leef niet een minuut, wat niet. Ik dacht best zo wat durch. Ik zei te voor Smars, als ik hem wat opgehoord had, ik würde denken, nou ik hem Luther, wenn ich van arbeid tref, wil ik hem wat zijn. Maar ik dacht zo, nou ja, ik weet niet of ik zal ja zijn of ik als nee zijn, plus ik dacht ik moet ja zijn. Ik kon je Luther nog half zijn, maar met te leid wordt. En dat deed met een spazier, met een WhatsApp. Dat speelt zo, wie verbonden plus wieder met reden. En ja, dat was interessant. En dat we zo schmäßig wat er alle ging. Ik verkocht mijn steed, ik mijn kerzel. En dat was van het alle zo nimmer einschaffen deed. Was van dat. Ik viel einfach ganz gut in Wahlen werden. En ik leef hier ook al je veld. We zijn nu meest 3 jaar bevrijd. We 3 jaar. En we veilen dat God heeft ons geleerd. Dat is het allemaal leicht in dit jaar was? Nee. Dus we zijn 2 verschillende personen. We zijn anders abgewassen. We hebben onze lezer uitgefahren. Zij is 35 jaar bevrijd was met de eerste man. En ik ben 50. Dat deed niet bis forschen die glezen aan naar forsch waren weer. Dat deed niet. Dan vertel ik aan zijn mama dat. Wat ik wil doen. Maar als man kwam, zeg ik haar wat op. En zei ik, als man kwam, dan wil ik haar bulpara bezien komen. Ik wil me bevrijen. Met den Jack Neufeld wat. En nog mal weer bezien komen. Oh, zei ze, bevrijen als je hem niet wanneer wordt. En ik zei, ik vreet me dat toe. Nou, wanneer doe je dat, dan doe ik ook, zei ze. Oder wir dann noch zum Lachen über die Mama. Ja, sie hat eine sehr starke Mama. En als we dan is rijbend maar en bleef je moven, dan leeft ze nog 2 maanden. Dan sterft ze. Oh ja, dat is waar, ja. Ja, en de lichtkrak bezit mijn vrouw. Da ga ik weer af van ons huis daar en zo wat. Maar niet sehr veel van haar channel leert. Der Jahren wil ze allemaal moesten bad zijn en zo. Maar we voeren terug naar Canada. Daarop. Oh, eerst deden we voeren met mijn schwager hier naar Mexico. Mijn schwager heeft hier een huis. Alles baan en vaardigkomen brokken en alles. En we waren ons einig, we worden hier in Mexico treffen, dan moeten we ons hier maar een beetje rumreizen. Zo, we deden. We kwamen met hier, voor met zich naar Moortjes. En dus dit ramen. En we gleichen dat hier. En verleden hadden we ons ook al een laat gekauft. En zo, we voeren terug. En naar Canada en Leuden. We hadden dan in Schache gemerkt wat huisburen en zo hadden staat. En dan woonden we in een klein appartement daar. Ik schaf dan nog tussenin een beetje en zijn weer thuis. Die voelde zich er nog alleen en bemerkt. Ja, ik leed zeer van Mexico. En ik voel ook thuis. Ik zei hier ook al, was kan met me van Mexico doen. En die vielleicht voelt het niet zo thuis, maar mir het hier schijn.
En het schwanste, als ons vielleicht was, das ist mit der Kirche. Wir sind hier verschiedenste Kirchen gewesen. Und einer sagt, maar dort wird einer hängen lassen. Ne? Und wir gleichen unsere Kirche, wir gleichen unsere Familie, dass wir unsere Familie, was wir willst. Wenn ich bekanntsel weer zo, ik check die mensen even, ik wist wanneer die zich bekeerd had, ik wist wat die leven verging en zo ging dat weer. Dat was onze familie. En dat was een zware ding. Maar God heeft ons daar ook geleerd, dat we deze gelegenheid hebben, hier dit te doen en hier te zijn. Ja, dat is een staunen wanneer je erover denken dat. Van de vader mij zei, dus ik was 18 jaar oud, meest 19, dus ik me bevrijd, wat van de dag, wat we zijn daar gegaan, nee. Weil Gott immer als alle wie mit Andi war, nicht? Ja, en einer kann ich, in einer braucht nicht mehr bloß sagen, dass, oh Gott, hij dit en Gott, hij dat. Mit Wahrheit kann das sein und spüren und auch sein, und wo hij gemoved hat, wat einer in zijn willen als je was. Alleweg wat einer perfect is, nee, dat leef ik niet. Because dat we zijn in een zinteltje charpa en dan weer overdag. De ganze reis wat we hebben daar gemerkt van in Canada, daar bevriend, het eerste maal. En dan stond je in Bolivia zijn en dan waren we terug naar Canada en dan waren we terug naar Bolivia. En voor haar krijg ik zo. Ja, wenn ich Jeschichten da, dann kann Gott seine Wunder viel besser sein als in den schweren Tiden, nicht? Ich habe viermals eine Abgeben gefolgt für das, was einer ist da gegangen, aber ich bin immer so dankbar, dass ich immer die Kraft gehabt habe von Gott, dass ich keinmal darf abgeben. Und mein Trost wird wie immer, wenn ich alles dies da wie einem. Die Bibel sagt, ich zie met je wat omwälting. Dat is immer mijn troostvers. Ja, ik wil je niet verloten en hem sterk loten, nee. Ja. En dat is een krijg zo je was. Ja. En ik wil nog eenmaal bedanken en alles. En vooral die wat het toe hebben gedaan. En vielleicht is een video waar naar haar in dit jaar houdt vast bij mij. Hij zegt, hij wordt met zijn bij ons bij mij. So. We hebben nog hier zum Schluss noch beten und merken das zum Ende. So. Himmlische Vater, Dankeschön für das Verreich, dass wir hier haben, darf das tun. Und ich bete, dass du möchtest verherrlicht werden durch das. Und dass die Menschen möchten euer Ried feilen an die Dinge, was du in uns geschafft hast. Nicht, was wir selbst getan haben, oder was da, was du in uns geschafft hast und uns gebracht hast, Vater. Und ich bete auch, dass es nicht in eng hat, dass meine Ferien früh sein, dass wir brauchen bloß nur an die kommen. Und das von der Tag nach Kriegssau. Wir brauchen bloß nur an die kommen. Und wir wollen nur an die kommen. Und wir freuen uns, dass wir hier dürfen und Tisch gesteht haben, wo wir können Gottes Wort hören und Freund haben und Freund merken und alles. Als wenn wir einen Freund merken, dann gewähren wir viel. Wir gewähren einen, was für uns beten, vielleicht in der Not, was die den auf dem Horten leihen ist und alles. Und uns fehlt die Gemeinschaft, uns fehlt die Kirche, uns fehlt einander. Und meistens für alles, uns fehlt die. So, wir danken und beten das in Jesu Namen. Amen. Amen.